Hij had het helle. Stefan van der Pal is oer de finish kwam na 200 kilometer zwemmen, rond 200 kilometer fietsen en als laatste onderdeel dat hele stuk draven. En dat allegear bij de Frieske Alversterendel. Correct voor 3 uur kwam hij binnen in Ljouwert onder loert applaus van een prototaskogers. Ja, gaat goed. Ik heb genoten. Je had ook een fantastisch begeleidend team. Ja, geniaal. Dat was, zonder hun had ik het echt nooit kunnen halen. En ja, geniaal. Ja, verslagjouwer Hajo Bootsma, daar weer erbij. En hoe wie dat moment dat Van der Pal oer de finish kwam? Nou ja, het was wel echt een historisch moment. Daar krijg je echt wel piekenvel van. En dan zeker zijn reactie, hè, dat op de eerste vraag hoe gaat het? Dat is zo, nou, gaat wel goed eigenlijk. Alsof het dan sinds wel van, nou ja, kan al een keer. Nou, hij wil wel aardig uit de keer. Ik was wel zien dat er fysiek behoorlijk te lijden aan het van deze tocht. Maar hij is fleurig, hij is scherp. En hij zit er en de juiste morgen van vertikken me. Dat heeft toch maar even flikt. Die Alversterre-tocht in triathlon. Wist, superlatieven komen te kwad om dit eigenlijk te omschrijven. Hoe is het laatste onderdeel, het draven Juwet Gien? Nou, dat was nog net zo makkelijk. Ja. Juist het eerste stuk op Snijn, dat ging eigenlijk heel erg goed. Maar dan komt de nacht. En na de nacht komt de morgen. Ik trof hem van de morgen in Snits. Hoe gaat dat nou, Stefan? Ja, ik ben gaar. Ja, dat snap ik. Ja. Maar ja, daar haast al zo'n eind in, hè? Zo'n 20 kilometer nog. Ja, nog een klein stukje. Ik had gehoopt dat ik dat nog een beetje gewoon hardlopend kon doen, maar dat was wel heel lastig. Nou ja, ik als strompelst. Ja, Maak het uit, hè? Ja, precies. Het is nou al een mega prestatie. Ja, dank je. Besef dat al? Nee. Ja, dat snap ik. Ja, even adem meer. Nou, botje 32 weer dit. Nog één. Geentje. En die leidt aan als Boeten Snits best bij die tour, wissel, die grote tour, die zwarte. Dat is de Achmea-tour in Den Haag. Dat is weer. WTC. Ja, dat zou fijn zijn zeg, als ze daar zijn. Ik ben gaar en klaar. Ik snap het heel erg goed. Nou, een liedstukje. Klein stukje nog. Koppen voor, hè? Absoluut. Absoluut. In 2019 slaggen Olympisch zwemkampioen Maarten van der Weijden er als eerste in de Alversterre-tocht te zwemmen. Stefan van der Pal die zwemt, fietst en draaft hem nou. Hoe historisch is deze prestatie, Visto? Boeten gewoon historisch. Ik zou nou al zeggen van de sportman van Friesland is al wel bekend voor dit hier. Je weet er zelf net wat er nog gebeurt. Nou ja, dit is nog nooit dien. Ik heb zo'n ziek in West, maar zo'n warm. Er zijn wel hele grote lopen, hè? Dus dan had je 100 kilometer draven of meer, 3000 kilometer. Dat wordt dien. Maar je had het over 3 verschillende disciplines achter elkaar. Nou ja, Van der Pal rent er al heel lang mee. Hè? Die wil eigenlijk van 2000 zandje naar die Alversterre toch te zwemmen. Nou, toen ging Maarten van der Weijden de morgen haal. En het Van der Pal zei van, wist, ik doe het oors. Ik doe het nou in triathlonvorm. En ja, hij volbrengt het. Dit is historisch. Ja, Verline Wiekeman die is hier begonnen met dat zwemonderdeel. Nou, krijgt een week later komt er om mij het draven. Het had langer worden als verwachten. Hadden kritieke momenten west dat er het wel heel is zo? Nou, eigenlijk net. Ik had het Bugleaders team vragen van, hij een moment gehad dat je hem zei van die stekker gaat er nooit. En het antwoord wie nee. Ja, er waren wel dreige momenten. Ik van der Pal zelfs. Bigleys doet hij een zwem weer. Hij weer bij Weidem. Er hier een opvang van dat het nog 4 kilometer is. Nou, dan had er een horloge in. Dat horloge houdt om de 400 meter een piepje. En dan begint te tellen. En dan was bij 4 kilometer. Maar die 4 waard 4 en heel. 6 en heel. En toen had er eens even een opjongen. Een heel grumietig, toch wel nooit zijn Bugleaders team zei van ja, wanneer ben ik er nou? Wanneer? Ja, dan is het toch nog gauw 3 kilometer. Nou, hij had die tocht volbracht. Sien triathlon. Zag je het? Wist er, hè? Ja, fijn. Heel fijn.
Ja, tweede vaartje leeggetrokken. Tweede vaartje leeggetrokken. Ja, tweede vaartje en ik hoop dat ik een derde heb. Er zijn zoveel mensen aan de kant om je even aan te moedigen. Nou ja, dat is wel heel gaaf natuurlijk. Bij het zwemmen merkte ik daar niks van, al weinig. Bij het fietsen was het voor heel veel mensen heel snel voorbij natuurlijk. En nu met lopen is dat echt heel gaaf. En had ik helemaal niet door dat het zo leuk was. Ja, Hajo, Stefan van der Pal, die je deze oversterrentocht echt om geld in te zamelen voor de stichting Sammy. En deze stichting is neemt naar een jonkje dat verstoren is aan hersenstamkanker. Hoeveel geld is er inzamelen om het nota? Nou, om 3 uur doet hij de streek aan. Toen stier de teller op €58.887. Er kwam dadelijk een cheque bij nog van €300 van de triatleten Friesland. De teller die rint stadig gewoon terug. Mensen kunnen geld die doneren, mensen die dat nog dwan willen. Stichting Sammy kan het zeker broeken. Want ja, dit geld is heel hard nodig, zoals is het bij Stichting Sammy, om onderzoek te financieren. En er is verlet van onderzoek. Want ja, de oude 2 hier is er eigenlijk geen geld inzamelen. En er zijn wel onderzoeksvragen. En ja, wist, zei ik bij Stichting Sammy van, dit is een onmogelijke ziektehast om te bestrijden, om mensen te helpen. En Van der Pal levert een onmogelijke prestatie. Er is altijd hoop.